Er zitten heel wat dagen in. Maar het was wel leuk. We hebben ook veel lol gehad onder elkaar. En daar gaat het uiteindelijk ook om. Dat je er ook plezier aan hebt. Het wie een heel bijzonder project van zo'n vrouwje uit de omkrieten van Kollemersweg. Ze hebben mij beduurd om de nieuwe gedienden van koningin Maxima. Die worden op dit stuit tentoonsteld in Tilburg. Maar hing je azen echt in Paleis Huis ten Bosch. Nou, wij hebben allemaal bloemetjes geborduurd en blaadjes. En er waren versiersels op de gordijnen. Want de gordijnen zelf die zijn machinaal geborduurd in het Textielmuseum in Tilburg. Dit is het eindresultaat, ja. Van onderen met staartje. Ja, want Hilde zei dat we hier beginnen moesten. Nee, we gaan nog niet beginnen. Want de vrouw mag Nou, dit is Maxima bij de opening. En wat vond de koningin ervan? Nou, die vond het prachtig. Nou, ze had de opening toespraak en dat vonden wij eigenlijk allemaal mooi. Want ze zei dan dat alle Nederlanders eraan gewerkt hadden van Maastricht tot Kollemerswaag. En dat werd ook dan nog extra genoemd. Nou, wij waren daar heel groot op, omdat ze dat zo deden vertellen. En de koningin had dus na de tijd nou weer uitnodigen om in het paleis, dat ze daar volgend jaar komen te hingen, om dan ook nog een keer in het paleis te komen. Dus we zijn zeer benieuwd dat we een uitnodiging krijgen. De vrouwje hoop je het eindresultaat tak om hier in het paleis sjen te kennen. Maar het meest bijzonder is dat de vrouwje nou nog heel tijd bij elkaar komen. En al koenen ze elkaar voor het project nog net. Wij hebben er een groep kunnen overhouden. En dat was eigenlijk ook de bedoeling van dat er meer groepen samen bleven. Maar wij hebben dan met een heleboel dames gepraat. Maar er is niet veel groepjes waar bij elkaar blijven. En bij ons wel. En daar zijn we best wel trots op. Nou staat Kollemerswaag ook een beetje op de kaart. En op een gedien. En op de gediende, ja.